Dus het lange weekend, feitelijk ja, 3 dagen, 30, 31 januari en 1 februari, de zondag. Dus hier al een locatie van een entree. Ook alles terug te vinden op de website hulst2026.com. En momenteel kan het wel nog door. Is het nog even open hier, maar het wordt natuurlijk wel afgesloten. Dan ook wel nog de afwerking die bezig is. Zeg, nog enkele dagen. En dan is het zover. Dan hier natuurlijk de bekende e-Hulst. Altijd mooi ook voor het dagtoerisme. Een foto te maken is altijd wel mooi voor dergelijk stuk, bijzonder groot. Dan hier ja, de piste. Straks even tonen via de dronevlucht. Het weer is wel wat wisselvallig, maar bon. Zie ik ook de aanduiding daarvan Waterzande, het nieuwe dorp, het nieuwste dorp zoals men zegt van de Hulst. Op 16 kilometer van hier, vlakbij. Hier een stuk van de piste hebben we dat volledig nieuw is ten opzichte van vroeger. Dat zijn die overgangspunten, die over het water. Kan ik ook wel straks nog even tonen via de drone. Ja, dat is gewoon fantastisch. Maar ga van de ene kant naar de andere kant van de vesting. Dan die steile hellingen natuurlijk die erbij horen bij de cross. Maar echt waar, het is de moeite om langs te komen. Verschillende tribunes ook. Hier ook nog wat sfeerbeelden. Ja, daar ook, ik zal wel wat ver. Welcome to Hulst. Mooi. Alles die in gereedheid wordt gebracht.
ook vele zaken. Frituur, snacks, alles zal aanwezig zijn. Zo, ik ga even naar de locatie van de Dubbele Poort. Dus die weg zal natuurlijk ook dicht zijn hier. Zo, hier is het even een voetgangerszone. Moet ik even afstappen, maar wel nog interessant voor de beelden. Zo, ik kom zo dadelijk terug. Hè. Zo, ik ben boven. Een stuk nog van de piste hier. Ja, beste mensen, dat is een stuk van de piste. Hè? Dit hier bijvoorbeeld. En dan aansluitend ja, de andere kant. Dus die brugjes, overgangspunten. Hier ook een mooi beeld aan de stadsmolen. Hier ook nog, u ziet, toch verder naar de andere kant. Ik ga zo dadelijk nog even naar de overkant ook. De locatie daar van die tribunes. Zo kan ik even naar de andere kant. Dus via de dronevlucht heb je een nieuwe update. Via de drone is het ook wel gemakkelijker een overzicht te zien.
hier ook veel horeca-locaties. Kijk, hier is men ook volop bezig. Hè. Hier zie ik ook een brede, ruime fietsenstalling die er zal komen. Hè. Dus beste mensen, dat was het even, de Street View. Dus meer beelden te zien via de dronevlucht. Tot de volgende keer.